Jackson voelt zich nog steeds niet lekker. We gaan naar een saree-dreping. Oh. Er heeft een zak bij, dus ik denk dat ze daarin zit. Hè? Oh, are you excited? You do? Of course. Dus we gaan ons even omkleden. De camera gaat even uit. Leon moet even weg. Can you tell me what this means? Ja, we staan dus op de wc. Can you say that again? Ik ga wel een compliment doen. Dat je niet sexy hier als vanuit. Dat is helemaal niet ongemakkelijk dit. Mijn naam is Jackson. En ik ben Mayo. En wij zijn op wereldreis. Leuk dat jullie weer kijken naar deze nieuwe video. Vandaag ben ik alleen, want Jackson voelt zich nog steeds niet lekker. Dus die blijft in het hotel. Maar we gaan vandaag wat doen, wat ik echt super graag wou doen in India. We gaan naar een saree-dreping. En dat wil dus zeggen dat ze ons een uur lang gaan laten zien hoe je een saree draagt. En we krijgen er ook eentje cadeau mee. Dus ik heb er heel veel zin in. We gaan nu naar een hotel, daar gaan ze ons dat laten zien. Het hotel heet Hotel Aria, dus ik ben benieuwd. Ik ga vandaag samen met Jen en Leon komt ook mee voor wat te filmen. En het hotel heet Aria Niwas en daar krijgen we dus ja, een soort workshop eigenlijk. Het kost €20, maar je mag hem achteraf de sari wel houden. Dus dat is het geld wel waard, denk ik. Het duurt ongeveer een uurtje, dus ik ben benieuwd. Dus we hebben net een taxi gepakt, een Uber. Was weer zo'n rit zoals je hier gewoonlijk hebt. Oh. Dus het was wel hectisch. Maar we zijn aangekomen bij het hotel. Hotel Aria Niwas. En we gaan eens even binnen kijken. Ik weet alleen niet waar het is. Ja, dit is dus gewoon een hotel. En we hebben ons net gemeld bij de receptie, dus we moesten even wachten. En dan gaat nu denk ik iemand halen. Misschien zijn we wel de enigste twee, dat zou wel leuk zijn. En ik weet ook niet hoe het zit, ja, misschien zijn we niet de enigste. Nu weet ik ook niet of Leon mee naar binnen mag. Ja, ik heb hem dus geboekt via TripAdvisor. En daar stond dat het een groep kan zijn van maximaal 15 personen. Maar goed, ik zie niemand, dus we gaan het zien. Library, so you can make some pictures also. Oh yes, okay. Thank you. Ja, dus het meisje heeft ons meegenomen. Het heeft een zak bij, dus ik denk dat ze daarin zit. Hè. Het heeft ons nu meegenomen naar de bibliotheek. So, are you excited? Yeah, I think it'll be nice. I mean, I've never worn one, and yeah, it was good to get out of the house too. Fiona and I had tummy problems, so yeah, it'll be nice to be in a dress. I feel like it's been a while since I've got prettied up a bit or whatever. Yeah. I think we are the only ones. Yeah, that's nice. Yeah, special treatment. Yeah. It is a bandhani fabric in India. Like this pattern is called bandhani. Okay, bandhani. Bandhani, yeah, exactly. This is a Gujarati style maybe. Okay. We have a religions like Gujarati, Marathi. Like you have Spanish, Italian. As of kind, in India we have Gujarati tradition. So this is called a Gujarati sari. And so we get to take them with us after? Yes? And you don't have ones we can choose colors? We have to only take these Yes, two? yes. Ah, okay. Which one do you want? We bring sarees. You booked it, you can choose first. Up to you. You want black and red or green? And yellow. I would like this one. You too? Of course. What? I always wear black. No, it's fine. Honestly, you booked this. Yeah. Sorry for inconvenience, but you have to wait 5 minutes outside. Yeah, of course. Yes, you cannot look, Leon. You can come back You can look for me, it's my husband, but not her. Dus we gaan ons even omkleden. Dus de camera gaat even uit. Leon moet even weg.
Dus tot zo. Dus ik heb het topje al aan. Het is een beetje klein, maar ik heb hem aan. So a lot of people book this tour? Yeah. This, I think foreigners might be interested in sari draping. yeah. And you also do it? Yeah, sometimes. On the festivals maybe. Because this is very elegant look in India. Very elegant look in India actually. Yeah. Do you wear it a lot? Sometimes. Maybe only on special occasions. Yes, ma'am. Because to handle this, it is very difficult to handle this look actually. I can see. You can't walk around like a free bird. Nooit geweten, dat is eigenlijk kunst. हाँ, ये कंधे से नीचे उतरी है ना ये वाली, इसको थोड़ा ऊपर लो। हाँ बस। The process is very long. Yeah. हाँ बस इसको अंदर की तरफ डाल दो। बस। Yeah, the final look. Is it done? Yeah. Yes. Ah, बस यार ये thank you. पल्ला गिर रहा है जो, उसको सही कर दो यार। अरे ये क्या, ये ऊपर ऐसे आ रहा है ना स्ट्रोक, हल्का सा नॉर्मल ऊपर सेट करेंगे बस। अब लगा दो। So I was thinking that, I don't know if we're going to be able to do it, but we should probably wear these when we go to the border crossing ceremony. Okay, so you watch the video back and then you can do it. I was thinking you would do it. Usually the younger ladies dress the older ladies. Dat meisje is dus dochter van mevrouw wat er net bij bleef. Dus ja, eigenlijk omdat haar moeder geen Engels kan. En ze was het niet eens met de manier waarop ik het deed, dus ze gaat het even zelf doen. वहाँ पे लगाना ही पड़ेगा आपको। हाँ। Like it's almost like a big fold. उधर उधर खोल दो। Thank you. Nou, daar is hij dan. Oh, dan krijgen we nog zo eentje. Maybe you can hold it. Can you tell me what this means? It's bindi. It's bindi. Okay, so it's like for... Sorry? You look very pretty. Oh, thank you. Thank you. Is this for belief or It's called bindi. bindi? Okay, it looks nice. I always thought it was like paint. Sometimes. Ah, okay. Sometimes it's paint, sometimes it's gold. I think all of the different types of materials and colors represent something different. I don't know too much myself, but I know they have different colors, different textures, and they represent different things. But it's Okay. like something to do with the third eye. Oh, nice. Okay. Ta-da!
I honestly, I do love the gold on yours. Super pretty. Yeah, yours is very pretty too. Thank You you. do very well the green. The green, yeah, thanks. I like the color. Yeah. I'm not usually a bold pattern kind of person. It's pretty. Ja. Ja, we staan dus op de wc, want ze hebben niet echt een fatsoenlijke spiegel. Maar, geef wel wat, hè? Strike the pose. There's nothing to it. Pose. Look, it's so pretty. Ah. Het is helemaal niet ongemakkelijk dit. Ja, nou. Dat was de hele workshop. Het was niet echt een workshop. Maar goed, het is wel leuk om mee te maken. En deze mogen we houden. Ik denk alleen wel echt dat ik hem nooit meer zelf aankrijg. Maar goed, voor 20 euro is het een leuke aandenken. Ik heb niks geleerd vandaag. Dus als je iets wil leren, dan zou ik deze workshop zeker niet doen. Maar voor de ervaring is het ja, toch wel leuk. En we hebben besloten om dit gewoon aan te houden op weg terug naar het hotel. Dus dat gaat ook nog leuk worden. Hij hangt trouwens ook helemaal op de vloer. En het regent buiten, dus volgens mij kan ik hem dadelijk al weggooien. Maar goed, hebben we toch een dag plezier ervan gehad. It's so pretty. Like I don't really know what to do with it. Lots of things. It's gonna be fun outside. Yes, gonna carry it off. Yes. Here, like this or something. Oké, we gaan naar buiten. Normaal worden we hier al van alle kanten aangestaard. Dus ik denk dat het nu nog 10 keer erger gaat worden. We staan even buiten op de Uber te wachten. Maar er zijn niet veel mensen hier gelukkig. Alleen de security guy van het hotel zei, very nice. Zo, ik heb wel een compliment binnen. Waiting. Forever waiting. Ja, nog steeds aan het wachten op een Uber. Ik zie het niet echt zitten om over straat te gaan lopen zo. Het is een beetje gênant of zo. Ja. Nou, als het goed is, is hij er. Het is al bijna donker. Het duurde even, maar... He's a very bad cameraman. What you want to see? The whole episode. Am I back in the hotel yet? Oh, okay. Alright. Is it not here? No. Oh, okay. It said it was here. Then I got up, ran, and it's not here. Oh, oké. Hij is er dus niet. Dus nu staan we hier midden op de straat. I can barely tie these kind of stuff. See in the window? Yeah. Haha, daar komt hij. So Uber comes and it's a country code. Yay! I'm good. How are you? Nou, en als we deze rit niet overleven, gaan we in ieder geval ten onder in stijl. Ja, ja. Zo zijn er. Ja, aan Uber. Alright, thank you, sir. Dit gaat leuk worden. Can you say that again? Good. Thank you. Nou, die hebben we See, you toch should wear maar. one more often. Yeah. Yeah. I stood on mine when I got out. Yeah, mine is like so You long. gotta hold it. You have to hold Oh, it you up are like holding a it. lady. Yeah, Like a lady. You gotta Yeah, hold the I'm not bottom and you gotta drape this over. So ladylike She didn't normally. even show. She didn't even. Oh, look, it's all lit up. Zo. Dus we gaan het hotel in. Now is a great time. Dan gaan we eens even kijken naar Jackson. Hallo. Hallo. Dit hondje is van de hotel-eigenaresse. En die loopt hier altijd gewoon maar rond. Dus leuk. Heel lief hondje. Tada! Oh, Kita. Leuk hè? Wat leuk. Wat een gasjoen. Ja? Ja. Oh, dat is zelfs een puntje. Ik heb een puntje, ja, een stickertje.
Oh nee. Nou, dat is dus goedgekeurd. Ik ga hem nu wel echt uitgooien, want ik heb het echt warm. Ik weet niet waarom. Misschien omdat dat topje veel te klein is, maar ik zweet me kapot. Ik vind het wel echt sexy. Ja. Even wat. Vind je niet sexier als ik hem uitdoe? Ja hoor, doe maar. Goed, gaan we dat doen. Nou, ik mag hem dus houden. Ik weet niet of ik hem nog eens aan ga doen. Ik denk dat ik hem überhaupt niet meer aan krijg. Niet op deze manier. Dus, maar goed, ik ga hem nou echt uitdoen. Misschien komt er nog een video dat ik hem aan heb. Misschien komt er een video dat Jackson hem aan heeft. Dat zou ook nog kunnen. Dat zou wel leuk zijn. Oh. Nou, daar gaat hij. Heel veel werk. Tata. Oh, je zit er nog één. Zo. Een handdoek. Oh. Oké. Nou maar. Volgens mij is die groter als de kamer. Wow. Nou, dankjewel voor het kijken. Ik hoop dat jullie het leuk vonden met mij alleen vandaag. De volgende keer is Jackson toch echt weer erbij. Zeker, kom goed. Vergeet niet te liken en te abonneren. En dan zien wij jullie de volgende keer weer. Doei! Oh yeah!